Genomineerd als Level Sportswear Sportploeg van het jaar. VV Serhuisterveen. Ik zou zeggen, mensen, stem op Serhuisterveen. Een prachtig mooi clubje. Lid, maar heel sterk in haar daar. We zijn degradeerd, dat is 2 alleen. Maar het jaar daarop staan we erbij. We zijn kampioen. Hartst ongeslagen, we hebben 1 keer verloren. En 2 keer spelen, het weer geweldig. Ik zou zeggen, kom bij ons langs en stem op ons, want we zijn een schitterende club. Genomineerd als Level Sportswear Sportploeg van het jaar. Release Dokkum. Hoi, ik ben Mirjam. Ik zit bij het exhibition team van Release. En wij hebben als groep gepresteerd om eerste te worden op het NK, vervolgens 5e te worden op het EK. En we hebben als team ook gepresteerd om al het geld voor Italië bij elkaar te krijgen. Dus stem op ons. Genomineerd als Level Sportswear Sportploeg van het jaar. SC Veenwouden. Je moet op SC Veenwouden stemmen omdat we een hechte ploeg binnen die, ondanks dat wij in de vorige winterstop tredje stien en op degraderen stien, na de winterstop het oppakt ha, fantastische reeks deelzet ha en in de na-competitie een historische promotie uitwon naar de eerste klas.